Leuk, maar niet voor koning Koos. Nee, het moet iets anders zijn. Iets echt helemaal alleen voor koning Koos. Weten jullie niet iets? Ja, ik weet het! Een kroon, een nieuwe kroon. Een nieuwe kroon voor koning Koos. Dat is een goed idee. Nee, stom! Koning Koos heeft al een kroon, dat weet ik wel. Maar twee kronen, dat is handig. Nee. Want kronen gaan wel eens kapot. En je kunt hem ook verliezen. En dan heeft koning Koos een extra kroon. Is dat een goed idee? Nee! Maar Toto, verzin jij dan iets? Weet jij dan een mooi cadeau? Ja, bal! Nee, geen bal! Nou! Nu weet ik het. Ik weet iets heel leuks. Huh? Toto, wij gaan een schilderij maken. Een schilderij? Een echt schilderij. Van koning Koos. Ja. En dan kan hij het in het zandkasteel ophangen. Mooi! Een echt groot schilderij. Heel groot. Wel zo groot. Wel zo groot! Nee, wel zo groot. Zo groot! Sasa, Toto, wat staan jullie met je armen te zwaaien? Wat doen jullie? Niets, koning Koos. Jawel, jullie zwaaien met je armen. Zo. Ja, wij deden een beetje... wij waren lekker een beetje aan het gimmen, hè, Toto? Niet? Jawel. Huh? Daarom zwaaien we zo. Doe je mee, koning Koos? Gimmen? Ja, Pop doet ook mee. Oh, sweep ook. Jullie doen toch ook mee? Nou, vooruit dan maar. Lekker gimmen, lekker gimmen, je kunt gimmen in je stoel. Lekker gimmen, als je snapt wat ik bedoel. Lekker gimmen, en de twee hupsakee. Lekker gimmen, gim maar lekker met ons mee. Lekker gimmen, want dat doen we toch zo graag. Lekker gimmen, armen hoog en armen laag. Buig je hoofd heel ver naar voren en dan helemaal terug. Leg je handen op je oren, leg je handen op je rug. La la la. Je kunt gimmen in je schoen. Lekker gimmen, als je snapt wat ik bedoel. Lekker gimmen, en je twee je hup te kijk. Lekker gimmen, gim maar lekker met ons mee. Maar koning Koos, dat komt door je dikke buik. Ja, dikke buik. Nee, niet doen. Nee, stop nou. Wacht, niet bij. Oh, nee. Gelukkig niet. En nu moet ik aan het werk, want ik heb het heel erg druk. Waarmee heb je het dan zo druk, koning Koos? Oh, met opruimen en plantjes water geven en de was. Ja, de was. Zullen wij je helpen? Ja, Toto, helpen! Nee, dit moet ik zelf doen. Nee, gaan jullie maar lekker spelen. Nou. Ja, koning Koos heeft het druk.
Maar wij ook, want wij moeten straks ons schilderij nog maken. Oh ja. Niks zeggen hoor, Toto. Nee, niks zeggen, Sweep. Niks zeggen, Pop. Sasa, Toto, jullie mogen helpen. Huh? Huh? Joepie! Wat mogen we dan doen, Koning Koos? Trekken. Zo is het goed. Nu kan de was goed drogen. Lekker in de zon. Ik heb het er warm van gekregen. Tent? Ja, Toto. Het is net een tent. Tent van Toto. Ja, hoor. Toto's tent. Ja. Ja, maar ik mag er ook in. Nee, Toto's tent. Ja, maar ik mag er ook in. Nee, Toto's tent. Nee, ik mag er ook in. Nee, nee, nee. Nee, nee, nee. Nee, nee, nee. Nee, nee, nee. Tent voor Toto, niet voor Sasa. Sasa mag niet mee. Het is leuker in de tent, als je met z'n tweeën bent. Doe nou Toto, doe nou mee, lekker spelen met z'n twee. In de tent, als je met z'n tweeën bent. Jij met Sweep en ik met Pop. Doe nou Toto, hou nou op. Nee, nee, nee. Nee, nee, nee. Jullie kunnen best samen in de tent. Toto's tent. Nee, Toto, Sasa mag er ook in. De tent is groot genoeg voor twee. En ik weet iets leuks. Toto, ik weet iets heel leuks voor in de tent. Het is leuker in de tent. Nee, joh. Als je met z'n tweeën bent. Jij en ik en jij. Want ik pas er heus wel bij. En jij moet raden wat het is. Huh? Ja, luister maar goed. Ja. Wie ben ik? Raad eens wie ik ben. Sasa. Nee. Wel? Ja, natuurlijk ben ik Sasa. Maar luister nou, Toto. Nu ben ik ook een... koe. Ja, koe. Nee, een koe zegt boe. Raad nog eens. Toto, wie ben je nu? Toto? Nee. Wel? Nee. Wie ben ik nu? Weet niet. Een uil. Ja, uil. Nee. Nee. Ik ben een indiaan. Een indiaan? Nee, een indiaan. Oh, een indiaan? Ja, en jij bent ook een indiaan. Ja. Wij zijn echte indianen met een echte indianentent. Oh, ja. Ja, indianen. Erg leuk, Sasa. Samen indiaantje spelen in de tent. Ja.
even oefenen. Want als je goed kunt roepen, dan ben je pas een echte Indiaan. Oh, allemaal meedoen. 1, 2. Ja, en nog een keer. Allemaal. Oh, en we moeten nog iets hebben. Veren. Want echte Indianen hebben veren op hun hoofd. Ja. Veren? Ja. Kijk, Toto. Nu heb ik echte veren. Oh, Toto ook veren. Ja. Ja. Neem jij deze maar. Nu hebben we alle twee een echte Indianentooi. Indiaan Sasa, Indiaan Toto. Kom, de Indianen moeten eten. Oh, wacht. Laten we in de tent eten. Ja. Maar Sasa... Ik weet niet of we wel allemaal in die tent passen. Jawel, vast wel. Kom, Koninkoos, kom maar in de tent. Oh, kom. Dan even proberen. Ja.
lukt niet. Ik pas er niet in. Dat komt door je dikke billen, koning Koos. Die passen niet in de tent. Ja, dikke billen. Maar ik zit vast. Oh? Help me eens. Koning Koos valt in het zand en zijn neus ook. En als de neuzen kriebelen, dan gaat alles wiebelen. Wiebel, wiebel van de kriebel, dansen, dansen nog een keer. Wiebel, wiebel, stop nou kriebel, kijk nu gaat het weer. Nou, we gaan maar niet in de tent eten. Nee. Maar daarvoor, indianen kunnen ook heel goed voor de tent eten. Ja, dat is ook leuk. En wat gaan we dan eten, koning Koos? Indianen eten. Huh? Huh? Ja, maar wat is dat dan? Het is groen en het is heel lekker. Raad maar. Ik weet het, sla. Ja, hè? Ja, het is sla, want dat is groen. Mis. Mis. Nog een keer raden. Ja, worteltjes. Haha, worteltjes. Maar Toto, worteltjes zijn toch niet groen? Worteltjes zijn oranje. Worteltjes? Nee, Toto, geen worteltjes. Ja. Bijna goed. Raad nog eens. Nee. Spruitjes! Nee, hè, koning Koos. Want indianen lusten wel spruitjes, maar niet zo heel erg graag. Nee, Sasa, het zijn geen spruitjes. Het is groen en heel lekker. Zal ik het maar verklappen? Ja! Het is spinazie! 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 Ja, maar indianen lusten heel graag spinazie. Echte indianen zijn heel sterk. En indianen zijn zo sterk omdat ze heel veel spinazie eten. Gaan jullie maar vast voor de tent zitten, dan ga ik de borden halen. Nou. Dankjewel. Dankjewel. Zo, lekkere spinazie en lekkere aardappeltjes. Eet smakelijk. Zo. Bah! Nee, Toto, dat is niet vies. En een echte indiaan vindt alles lekker. Toto, pannenkoek. Nee, vandaag niet. Vandaag eten we spinazie. Nee! Toto, pannenkoek! Zeg! Ik hoor het al. Het is tijd voor het hap-hap-hap-spel. Het hap-hap-hap-spel? Ja. Het hap-hap-hap-spel. Wil niet hap, hoeft niet hap, lust niet hap. Een hapje voor jou. Wil niet hap. En een hapje voor mij. Hoeft niet hap. Een hapje voor Sasa, kan er ook nog wel bij. Oh, lust niet hap. Een hapje voor Sweet. Sasa kan er ook nog wel bij. En Toto, zo word je toch nooit een grote, sterke indiaan. Ik heb mijn bordje al bijna leeg, koning Koos. Word ik nu wel een grote, sterke indiaan? Ja, jij wel. Toto, oh. Tja, dan moet je eerst je bordje met spinazie leeg eten. Oké. Een hapje voor Toet. En een hapje voor mij. Toto knap. Een hapje voor Sasa kan er best nog wel bij. Toto.
jij? Bijna op. Een hapje voor Sassa kan er ook nog wel bij. Maar... buik is vol, pot is leeg, Toto, klaar. Op. Heel goed, Toto. Toto sterk. Ja, mijn grote sterke Toto. En nu ga ik opruimen. Wij ruimen wel op, hè Toto? Want dat kunnen wij best. Ja, Toto sterk. Toto moet? Weet je dat zeker? Ja. Nou, vooruit dan maar. Nog één. Echt? Ja. Voorzichtig, hè? Allemaal. Lukt dat wel? Ja hoor, kijk maar. Ja. En dan doe ik de lepel. Dat is lief, dat Sassa en Toto opruimen. En weten jullie wat ik ga doen? Ik ga verder met mijn verjaardagsverrassing. Want nu kunnen Sassa en Toto het niet zien. Weten jullie het nog? Wat was het ook alweer, mijn verjaardagsverrassing? Het is groot en het wordt heel lekker. Ja, een taart. Ik ben een taart aan het maken. Ik zal het laten zien. Zo, dit is de taart. Mooi, hè, mijn verjaardagstaart. Vinden jullie hem niet mooi? Oh, maar hij wordt heel mooi. Hij is nog niet klaar. Want voor een echte taart moet ik eerst beslag maken. Met meel en met water. En dat ga ik nu doen. Ik ga water bij het meel gieten en dan heel goed roeren. Kijk maar. Het lukt toch niet zo goed. Wat denken jullie? Moet er nog een beetje water bij? Een klein beetje water? Of een heleboel water? Ja, ik denk ook een heleboel water. Het wordt al beslag. Wat denken jullie? Of nog een beetje water erbij? Ja, ik geloof dat er nog meer water bij moet. Ja, nu is het heel goed en heel lekker. Oh. En dan ga ik straks de taart mooi versieren met, slagroom. Dat hoort op een taart. En, wat hoort er nog meer op een taart? Spruitjes. Ach, natuurlijk niet. Spruitjes niet op een taart. Dat is vies. Nee. Kersen. En wat nog meer? Wat hoort er nog meer op een taart? Ik weet het. Wat is ook leuk op een verjaardagstaart? Niet om op te eten, maar om uit te blazen. Kaarsjes! Mooie verjaardagskaarsjes! Even zoeken. Nee, hier liggen ze niet. Nee, hier ook al niet. Hé, wat jammer. Ik kan de kaarsjes niet vinden. En dat is nou juist zo leuk op een verjaardagstaart. Ik ga gewoon even verder zoeken. In de keuken. Oh, dan kan ik gelijk de taart in de oven zetten. Dat is handig. Oh nee! Dat kan helemaal niet. Sassa en Toto zijn in de keuken. En die mogen mijn taart niet zien. Want dan is het geen verrassing meer. Willen jullie mij helpen? Weet je wat we doen? Ik tel straks tot drie. En dan roepen jullie heel hard... Sassa! Toto!
Dan komen ze hier en dan ga ik snel achterom naar de keuken. Zullen we dat doen? Dan zet ik alvast mijn karretje klaar en dan gaan we roepen. Daar gaan we. 1, 2, 3. Sasa! Toto! Hier zijn we al. Huh? Huh? Waar is koning Koos? Toto? Koning Koos is weg. Weg? Ja. En nu kunnen wij ons schilderij gaan maken. Oh ja. Kom Toto, opschieten. Toto beginnen? Waar wil je mee beginnen dan? Haar. Met het haar? Dat kan toch niet? Koning Koos moet eerst een gezicht hebben. Anders weet je toch niet waar het haar moet? Dan plak je het misschien wel op zijn billen. Billen. En ik begin, want ik heb het cadeau bedacht. Kijk maar eerst hoe ik het doe. Ik begin met het gezicht. Mooi. Jij mag zijn haar doen. Ja. Welke kleur heeft dat, Toto? Groen. Nee, koning Koos heeft toch geen groen haar? Wel. Nee, koning Koos heeft rood haar. Oh ja. Rood? Ja, dat is rood. Rood. Zo. En nu ga ik de ogen doen, want die zijn heel moeilijk. Tada! Mooi! Mooi, hè? Oh, Toto, kijk eens. Het gaat regenen. Leuk! Nee, Toto, dat is helemaal niet leuk. Wel, plasjes stampen. Ja, dat is leuk in de plassen stampen, maar nu niet. Want als het gaat regenen, dan wordt ons schilderij nat. Nat? Ja, van de regen. En dan wordt het heel vies. Oh, Toto, oh. Opschieten! Spetspat, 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 spet. Spetspat, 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 spet. Plakken, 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 maar het is nog lang niet klaar. Spetter, spetter, spat, spetter, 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 spat. Blauwe trui en mooi rood haar, het is nog lang niet klaar. En de tent hangt nog buiten. Ik bedoel, de was hangt nog buiten. Zo. Oh, Zwiep ligt ook nog in de regen. En Pop ook. Oh. Zeg, waar zijn Sasa en Toto? Ze moeten zelf hun speelgoed opruimen.
Sassa, Toto. Ze zijn toch niet in de keuken? Want dat mag niet. Mijn taart staat in... Ah, daar zijn jullie. Kijk eens hoe het regent. En de was... De Indianentent stond nog buiten. Hij werd helemaal nat. En Zwiep en Pop ook. Koning Koos, we zijn lekker in de plas aan het stampen. Kijk zo. En we gaan lekker in de regen spelen met Pop en Zwiep. O, ja. Maar dan worden ze helemaal nat. Stap, stap, dat is juist leuk. Spetterspat, lekker nat. Spetterspat, lekker nat. Spetterspat, lekker nat. Spetterspat, lekker nat. Koning Koos, doe je nou mee? Nou, goed. Maar een ogenblikje. Stampen in een plas. Stamp, stamp, stamp. Wij zijn met z'n drieën buiten. En we zijn met zonder jas. Wij zijn met z'n drieën buiten. En we zijn met zonder jas. Waarom regent het geen lollies? Waarom regent het geen drop? Dan zet ik mijn paraplu, mijn paraplu, mijn paraplu. Dan zet ik mijn parapluutje nooit meer op. Jongens, het is ook al bijna bedtijd. Kom, kom. No. Weet je wat? We doen wie het eerst binnen is. Oh, ik, ik, ik! Nou. Zo, dan zetten we de paraplu's hier neer. Dan kunnen ze mooi drogen. En dan gaan we nu... Hé! Hey. Waar is Toto nou gebleven? Huh? Huh? Hé? Kikkaboe! Daar ben je! Ja, we gaan verstoppertje doen! Ja. Doe je mee, koning Koos? Maar het is al een beetje laat, Sassa. Toto doet ook mee, hè, Toto? Ja, met Kikkaboe! Nou, ja, doe je mee, doe je mee, koning Koos! Maar, doe je mee, doe je mee! Wie moet er dan zoeken? Koning Koos. Wacht maar. Ine, mine, mutte, 10 pond grutte, 10 pond kaas. Ine, mine, mutte is de baas. Jij mag zoeken, Toto. Toto zoeken? Ja, Toto mag zoeken. Doe je handen maar voor je ogen. Nee. Jawel, met je handen voor je ogen, dat hoort. Eng. Nee, dat is niet eng. Doe je handen maar voor je ogen en dan moet je tot 10 tellen. En dan gaan wij ons verstoppen. 1, 2... 3, 10. Nee, Toto.
Toto, je doet het verkeerd. Je moet tot 10 tellen. 1, 2, 3, 10. Nee, ja. Toto, je moet zeggen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh ja. Nou. 1, 2, 3, 7, 10. Nou, Toto. Bijna goed, Toto. Willen jullie Toto helpen met tellen? Dan tellen we samen van 1 tot 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10! Sasha! Koning Koos? Oh ja, Toto zoeken. Is Sasha hier? Huh? Koning Koos hier. Toto helemaal alleen. Toto. Het is alleen maar verstoppertje. We waren niet echt weg, Toto. Nu ben jij hem, Koning Koos. Nu moet jij zoeken. Ja, Toto verstoppen. Oh. Ja, nou, vooruit dan maar. Helpen jullie weer mee met tellen? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wie niet weg is, is gezien. Ik kom. Eens even kijken. Waar kunnen ze zitten? Aha, vast achter het kastje. Nee, daar zitten ze niet. Misschien onder het kastje. Nee, daar ook niet. Ja, ook niet op het kastje. Hé, wacht eens even. Ja, Sasa, gevonden. Kiekeboe, wat een goede verstopplek had ik, hè? Ja, een heel goede plek, Sasa. Maar... waar is Toto? Zal ik helpen zoeken, Koning Koos? Oh, ja. Goed idee, Sasa. Kijk eens in de badkamer. Ja. Nee, daar is hij niet. In de slaapkamer. Ja. Nee, daar is hij ook niet. Heb je ook onder het bed gekeken? Nee, echt niet. Hè? Waar is Toto nou gebleven? Toto! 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 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Waar is Toto nou gebleven? Waar is Toto nou naartoe? Toto! Toto! Kiekeboe! Wat een goede verstopplek, hè? Toto plassen. Echt? Wat knap van Toto.
plassen op de wc. Toto, plassen. Dat zeg ik. Is heel knap van je, Toto, dat je... Kom maar gauw. Ja. Toto kan nog niet alleen naar de wc. Ik wel. En ik kan ook al mijn veters strikken. Hé, ze zijn droog. Ik ga ze opruimen. En ik kan ook al heel goed binnen de lijntjes kleuren. En ik kan klok kijken. Nou ja, soms, maar niet altijd. Maar ik kan wel heel goed tellen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... Zo, klaar. Ja. En nu is het bedtijd. Nee. Jawel, jawel. Want nu is het al heel laat. Toto, niet naar bed. En ik ook niet. Maar... Niet naar bed. Wat stampen jullie hard. Jullie lijken wel een paar olifantjes. Boze olifantjes. Dan ga ik ook maar stampen. Dan zijn jullie de kleine olifantjes. En ik ben de papa olifant. Stamp, stamp. Stamper de stamp, ik ben papa olifant. Stamp, stamp, stamper de stamp, de grootste van het land. Ja, ja, ik ook. Stamp, stamp, stamper de stamp. Ja. Ik ben mama olifant. Olifant? Tet, tet, tettere tet. Oh, oh, oh. Mijn slurf is een trompet. Hartstikke goed. Stamp, stamp, stamp. Olifant. Oh ja. Stamp, stamp. Nu samen. Stamp, stamp, stamper de stamp. Kijk, wij zijn een olifant. Stamp, stamp, stamper de stamp. De grootste van het land. Nog een keer. Stamp, stamp, stamper de stamp. Kijk, wij zijn een olifant. Stamp, stamp, stamper de stamp. De grootste van het land. En dit. En nu is het echt bedtijd. Zo, Toto, hup, hup. Sasa, hup, hup. Denk maar zo, en morgen is er weer een dag. Een heel drukke, Wat is er dan morgen, koning Koos? Niets. Nee, helemaal niets. Nee, wat zou er moeten zijn? Nee hoor, er is helemaal niets morgen. Gewoon een nieuwe dag. Oh. En nu maar braaf gaan slapen. Oogjes dicht. Ja, koning Koos. Mondje dicht. Ja. Oren dicht? Nee, dat kan niet. Oh, nee. Oren dicht, dat kan niet. En we gaan nu maar lekker slapen en heerlijk dromen. Welterusten, koning Koos. Pop, zwiep. Oh, ja. Hoe kunnen we dat nou vergeten? Wacht maar, ik zal Pop en Zwiep wel even pakken. Zo, nu is het helemaal goed. Pop en Zwiep gaan ook slapen. Welterusten. Welterusten. Zo, heerlijk. Wat een rust. Wat is het lekker stil. Ik zou hier wel de hele nacht willen blijven zitten.
fijn naar de sterren kijken. Beetje nadenken. Ze slapen toch wel? Echt? Oh, gelukkig. Koning Koos! Toto! Koning Koos! Wat is er, Toto? Bang! Bang? Ben je bang, ja. Maar Toto? Waar ben je bang voor? Een beest. Oh, een beest. Welk beest? Wat voor een beest? Ja. Onder je bed? Ja. Nou, weet je wat? Ik zal wel even kijken. Ik zie helemaal niks. Geen beest, helemaal niets. Nee, Toto, wees maar niet bang. Ga maar lekker slapen. Spook, Koning Koos! Kijk nou, Toto, nu heb je Sassa wakker gemaakt. Wat is er, Sassa? Koning Koos, wil je alsjeblieft ook even bij mij kijken? Maar Sassa... Ja, maar Koning Koos, hier zit misschien wel een spook of een beest. Natuurlijk kijk ik even bij jou, Sassa. Nee hoor, geen beest, geen spook, helemaal niets. Je droomt het maar, het is niet waar. Dus wees niet bang, je had al. Allang heel lekker moeten slapen. Er is geen spook, er is geen beest, geen tijger en geen slangen. En was er wel een beest geweest, zou ik hem voor je vangen. Je droomt het maar, het is niet waar. Dus wees niet bang, je had allang, allang heel lekker te slapen. Sst, welterusten. Nou, ik ben ook best moe. Ik ga ook maar naar bed. Lekker slapen. Stel je voor, een beest. Toto. Psst. Toto. Ja. Toto, kom wakker worden. Nee. Kom, Toto, word nou wakker. Het is tijd voor onze verrassing. Voor Koning Koos, want hij is jarig. Kom op nou, Toto. Oh, verrassing. Psst. Oh. Oh, gelukkig, hij slaapt nog. Toto, straks maak je Koning Koos wakker. Ja, we gaan het hele zandkasteel versieren. Ja. Oh. Oh, hij slaapt nog. Stil, Toto. Je moet voorzichtig doen. Straks wordt Koning Koos wakker. Ja. Gauw, Toto. We zijn nog niet klaar.
We moeten het cadeau nog pakken. Ons schilderij. Oh ja. Nu zijn we klaar. Nu is alles klaar. Oh, wat zal koning Koos opkijken straks? Met koud. Ja, kom. We gaan weer naar bed. Lekker slapen. Het is nog veel te vroeg. Welterusten, Toto. Welterusten, Sasha. Wat heb ik lekker geslapen en heerlijk gedroomd over een hele grote... Wat mooi! Het hele zandkasteel is versierd. Dat hebben Sasa en Toto natuurlijk gedaan. Ze zijn mijn verjaardag niet vergeten. Oh, wat is dat verschrikkelijk lief. En ik dacht toch wel dat ze het helemaal vergeten waren. Wat een verrassing. Sasa, Toto, wakker worden. Ik ben jarig. Gefeliciteerd, koning Koos. Wat een verrassing. Wat is dat lief van jullie om het zandkasteel helemaal te versieren. Ja, stiekem. Toen jij nog lag te snurken, hè, Toto? Ja, zo. Ik? Snurken? Ja. Nee, hoor. Wel? Snurkt koning Koos? Ja, hè? Zie je nou wel? Nou ja, misschien een heel klein beetje. Cadeau! Cadeau? Ook nog een cadeau? Ja. Ja, kijk. Kijk. Oh, wat zou het zijn? Zo. Een schilderij? Maar, dat ben ik? Ja! Ja. En hebben jullie dat zelf gemaakt? Ja, helemaal zelf. Toto en ik samen. Ja. En jij wist het lekker niet. Nee. Oh, ja, een echte verrassing. Wat prachtig. Een echt schilderij. Wat zal dat mooi staan boven mijn bed. Maar dan is het nu tijd voor mijn verrassing. Huh? Ja, jullie denken toch niet dat ik geen verrassing heb? Doe je handen maar voor je ogen. Jij ook, Toto. Ja, goed zo. En niet stiekem kijken, hè? Tada! Dat is mijn verrassing. En daar wisten jullie lekker niets van. Maar wij hebben nog een verrassing. Nog één? Nog een verrassing? Ik ben echt jarig. Ja, pak ze maar. Pak je vlaggetje maar. Ga maar zwaaien. Heel hard zwaaien. En dan gaan we weer zingen. Oh, wat een... Oh. Nu ben ik echt jarig. Dus nu is het echt feest. Ze zijn me niet vergeten. Straks ben ik echt jarig. Dan ben ik jarig. Nog echt jarig geweest. Dus nu is het echt feest. Ze zijn me niet vergeten.
gaan we heel hard roepen, hiep hoera voor koning Koos. Hiep voor de piep, hiep voor de piep, hoera! Jullie wel allemaal. En nu, nu gaan wij ook zwaaien. We gaan terug zwaaien. Sasa, Toto, kom eens hier. Dag, dag, zeg maar.